Kijk, dat is de hamer die was naar voren tast. Die slaat er net om. Hij droost het hier voor die uit. Mijn mem, die heeft 5 broers, die zijn alle 5 in die smet. Ja, erg wat oer, hè? Mooi rood, hè? Oranje, hè? Dan was die bocht niet met de koer wezen, wist je dat? Op mijn trainer ben ik dus hier in Ljouwert ben wij ingegaan op het vliet. Ik heb geslucht op water. Op mijn 12e hier ik dus al een schipje. En toen lag je gewoon vol met scootjes. Ja. Het is God geklaagd dat ze dat deurgooid hebben, wist dat wel? Als ik de kaas krijg om van bovenaf om te zeggen, open die tent, ja, dan gaat er hier. Ik heb grote skippen gekocht. En dan heb ik van alles zeker van nodig. Dus, want je maakt ze alles zelf voor het schip, hè? Ja, ja, maar niet alleen voor mij, maar ook voor horen. Je kunt die zagen hoor, wie zo lekker skippen. En in het begin was dat een gouden tijd weer dat. Ja? En dan heb ik. Ik kan net mee ophouden. Je moest net mee ophouden. Ja? Als je mee ophoudt, dan zak je sterk voort. Zo moest het zijn. Ik ben nu 80 dus. Deze mannen. Hoe lang ging je nog terug? Tot die keer. Ja, jij raar. Ja. Want dat op zekerheid is ja. Dat verneemt nou heel goed, dus dat qua denken dus en verstaan en dat dus dingen mist. Maar als nou als ik dus bij de aan wil staan en dan zoek ik naar en dan pak ik de hamer en die ook weer een tik en dan zoekt er niks van, maar ik wel. Snap je? Ja? Als je dat nou echt weg hebt, het gevoel ervoor en dat die goede vormgeving erin zit, als dat ophoudt, dan moet ik ook ophouden. Ja? Maar wanneer weet ik niet.